Met een Cabernet Sauvignon gaan we de laatste etappe in voor deze Tour de Lembourg van de eindsprint. Met de eerste vraag, Maurice Wanier, voor jou. Een rode wijn vandaag, anders dan de laatste dagen? Ja, verandering van spijs doet drinken, denk dat, ik. Dat klopt. Nee, rode wijn. Je ziet in het begin van de aanplant in Limburg dat je vooral geconcentreerd is op witte wijnen. En voorzichtig door de opwarming van de aarde zie je dat rode wijn ook echt een goede kans krijgen. En vooral laatrijpende rassen zoals de Cabernet Sauvignon, die doen ondertussen perfect. Ja, en ondertussen dus ook in Limburg. Ondertussen ook in Limburg. Ja, heel erg mooi. We doen een klein quizrondje. Femke, ik had je al een beetje voorbereid dat het eraan gaat komen, hè? Met het eerste vraagje. Wat is nu het allermooiste land? En die wijn heeft daar niks mee te maken. Wat is het allermooiste land waar je ooit een koers hebt gereden? Het mooiste land is denk ik Zweden en Noorwegen. Maar ik vind de leukste koersen in België. Echt waar? Ja. Waarom? Ik ben een klassieke renster, dus geef maar... Ja, en ook een beetje de sfeer daarna, ja. Van de patat en... Ja, het is gewoon gezellig. Al die mensen langs de weg die je aanmoedigen. En, yeah. Ja, super. Boy, heb je eigenlijk ook zelf gefietst? Absoluut. Ja. Vanaf categorie 1, dus vanaf mijn zevende, met een daglicentie, denk ik, tot de eerste als belofte. Wat is dat voor jou het mooiste land? Ik was sprinter, dus ik hield niet echt van het gebergte. Maar ik heb een Alpenkoersen gedraaid in Frankrijk en dat vond ik toch wel het mooiste daar. Puur voor de, als je denkt, nou, wat is het mooiste land in de omgeving. Ja, maar natuurlijk. Voor mij kon je net zo goed in Groningen biljartvlak zetten en hopen dat het een sprint werd. Dus. Ja. Quint, ik heb je nog opgehaald in de Vogezen afgelopen zaterdag, zodat je op tijd hier in het programma was. Maar wat is nu het mooiste land? Ja, ik ga voor Zwitserland. Zwitserland vind ik fantastisch, ja. Want je bent klimster eigenlijk, hè? Ja, daarom is Zwitserland top. Zwitserland, Vogezen. Nou, Zwitserland heeft gewoon iets speciaals en daar ga ik graag naartoe. Oké, genoteerd. De beste wielrenster aller tijden, Femke? Op dit moment Lorena Wiebes, denk ik. Alle tijden? En Amy, ja. Alle tijden, ja. Ik kijk daar eigenlijk nooit zoveel naar. Ik wil juist mezelf verbeteren en naar de mensen om me heen. Ja, heel goed, heel goed. Niks mis mee. Boy, wie vind jij? Beste wielrenster aller tijden. We hebben natuurlijk ook Gianni Longo. Ja. We hebben Leontien van Moorsel. Maar is dat nog van hetzelfde niveau als nu? Ik ga toch voor Marianne Vos. Ik denk dat als we kijken naar de laatste bijna tientallen jaren. Zo, hoe lang gaat ze nu inmiddels al mee? In profpeloton toch wel de namen die als eerste hem opkomt. Ja, 2006 in Vilt, eerste overwinning op het Europees kampioenschap. Ja. Kan me nog herinneren. Quinty, en de beste wielrenster aller tijden voor jou? Ja, voor de afwisseling pak ik dan Annemiek. Maar ik ben natuurlijk niet objectief. Ja. Maar goed, als je naar Palmares kijkt, is dat misschien wel zo. Ja, daarom. Dus ik pak Annemiek. Oké, allerlaatste. We beginnen bij jou, Quinty. In welk land zou je nu willen wonen als je geen Nederlander was? Ja, ik ben er nog nooit geweest, maar ik zou zo graag naar Ibiza willen. Ik wil die hype eens meemaken. Volgens mij lijkt het me fantastisch. Oké, doen we onder het kopje Spanje. Spanje. Oké, Ibiza, Spanje. Genoteerd. Ik ga voor Italië. Ik ben sowieso wel een fan van de Giro, de passie en de mensen daar. Ik vind de taal heel mooi, dus ik zou voor Italië gaan. Oké, en Femke? Ja, ik denk meer voor Zwitserland of Noorwegen ook. De rust, maar ook... Ja? Mooi fietsen. Ja, interessant. En Maurice, ja, voor jou, ik weet niet of we dat durven vragen, maar wat is dan voor jou het mooiste land waar je zou willen wonen? Buiten Zuid-Limburg bedoel je? Ja, buiten Zuid-Limburg. Ja, ik moet met hem eens zijn. Italië hoort dat toch wel. Ja. Echt waar? Noord-Italië, meren, bergen, heerlijk eten, ja, mooie wijn. Ja, zeker. En die Noord-Italiaanse wijn, want dan zitten we natuurlijk weer een klimaatgrensje verder. Krijgen we dat ook nog hier op de Limburgse heuvels? Gegarandeerd. Als je nu al beseft dat in België Tempranillo aangeplant is, dan krijgen we ook nog een keer Nebbiolo. Gegarandeerd. Ja, ongelooflijk, inderdaad, ongelooflijk fenomeen. Maar goed, we praten erover verder. Morgen zijn we er weer met Tour de Lembourg van. Hele fijne avond, dankjewel voor het kijken. Hey, proost. Gezondheid, jongens. Gezondheid, jongens. Santé. Santé. Goed gedaan.